is er genoeg eigen Surinaamse stijl in de kleding van de Surinamers? Dus ik vind persoonlijk niet dat we onze eigen stijl al hebben. Maar je ziet wel dat het op gang komt. Vooral met ook verschillende designers die oppoppen en met hun eigen stijl komen. Dat deze periode, dus van corona en zo, waar een import een beetje vast zat en export en zo, dat mensen meer zijn gaan kijken wat we hier hebben. En daardoor ook misschien meer zijn gaan kopen, waardoor onze stijl dan eigenlijk een beetje Surinaams wordt in plaats van heel erg Europees of Amerikaans. Dat kan, daar moeten we naartoe streven. Want dat heb je al nu, heb je veel van die, ik noem een voorbeeld van die Afrikaanse stof, hè? Ja. Wat veel nu op dit moment verkocht wordt. En dan maak je Afrikaanse pakjes, dus mensen die van hun roots, hun voorouders uit Afrika kwamen, ja, en dan spelen erop in. Ja. En je hebt ook, behalve dat, heb je ook batik bij de Javanen, batik kleding. Bij de Hindustanen heb je ook een bepaald soort stof. Dus dat moeten we, en van daaruit moeten we proberen het voor de Surinamers, ja, te maken, zodat ze ook dat kunnen aantrekken. Ja, want net als wat ik begin bij dingen zei, je cultuur is belangrijk. Dus traditionele met kleding, moderne moeten gaan combineren. En ik denk dat je gewoon iets moois daaruit krijgt, waardoor dus dat we niet gewoon alleen maar bij traditionele blijven van oké, dit is Surinaams en dit moeten we dragen, maar we leven nu in zo'n moderne tijd en je kan zoveel creëren en dat heb ik eigenlijk ook gedaan. Hè? This is another Supreme production. Supreme TV. To entertain, to inform, to inspire.